Ik ga het vanavond hebben, dames en heren, over het beleid ten aanzien van integratie van nieuwkomers in Brussel. Terwijl de Brusselse bevolking ongeveer maar 10% van de Belgische bevolking telt, welkomt ze wel 37% van de nieuwkomers. En onder nieuwkomers verstaan we hier mensen die zich in Brussel hebben gevestigd voor meer dan 3 maanden en dit gedaan hebben in de laatste 3 jaar. Dat is de definitie van de Franstalige gemeenschapscommissie. So what policies are developed towards newcomers in other European countries and regions? So since the end of the mid-90s and especially the early 2000s, several European countries and regions have introduced integration programs for new migrants. These programs generally foresee a language course, a civic integration course where immigrants are learning about the history of a country, the laws, the institutions, the norms and values, and sometimes even the cultural practices. Although these integration programs show very similar patterns, so they most of the time all foresee this language course, social integration course, and a module towards professional integration, there are also quite some differences. In some countries these courses are compulsory, and in other countries they are voluntary. So immigrants have to follow them or can follow them if they think that is useful for them. Also, if it is compulsory, then there are different sanctions. In Flanders, for example, you can be sanctioned by an administrative fine if you don't follow the courses. In Austria, which is the champion of the sanctions for immigrants that don't comply with the courses and a test, you can be cut off of social benefits and you can lose your residence permit, so be expelled from the country. Also, the content of these courses differs. So the language courses go from 180 hours to 600 hours, so very divergent. And also the content of the civic orientation course is sometimes different. In some countries it is more oriented towards a toolkit that orients you towards professional integration. In other countries it is more focused on cultural norms and values. So all our neighbor countries have implemented these courses, have set up integration programs. In France, since 2006, it is compulsory now. The Netherlands have been the trendsetter. They started with the courses in '95. The policy has always become stricter. Also in Luxembourg, there are courses now voluntary. And in Germany, there's also a test. So some countries also introduce a test. So, what about Brussels now? Is there a Belgian integration course, a Flemish one, a Brussels one? How is it organized in the complex Brussels institutional contract? And if you have to integrate in a disintegrated country, you integrate in what? In Belgium, in Francophone Brussels, in Flemish Brussels, in whatever. Qui est responsable pour les politiques d'intégration à Bruxelles? Quel est le labyrinthe? La compétence législative en matière d'intégration des personnes issues de l'immigration a été transférée lors de la première réforme d'État en 1980, de l'État central, pas encore fédéral à cette époque, vers les communautés. Donc la communauté flamande est compétente pour l'intégration aussi à Bruxelles et la communauté française. En Belgique francophone, il y a eu les accords de Saint-Quentin qui ont transféré la compétence de l'intégration et d'autres matières vers la Commission communautaire française pour Bruxelles et la région wallonne pour le territoire wallon. Dès lors, nous avons 3 politiques d'intégration. 2 francophones, un pour la Wallonie, un pour Bruxelles, et une flamande aussi mise en œuvre à Bruxelles. Hoe organiseren deze 2 instanties, de Vlaamse gemeenschap in Brussel dan en de Franstalige gemeenschapscommissie, dat beleid? In 2003 heeft Vlaanderen zijn inburgeringsdecreet gestemd en vanaf dan is inburgering verplicht voor nieuwkomers in Vlaanderen. In Brussel kan Vlaanderen dat niet verplicht maken.
Brusselaars zijn linguistisch asexueel en kunnen niet verplicht worden een Nederlandstalige cursus te volgen. In Brussel worden die vrijwillig aangeboden en heel dat beleid wordt gecoördineerd door het Brussels Onthaalbureau voor Nieuwkomers, BON. Zij organiseren taalkursussen. Als je de taalkursus gratis wil, krijg je nog een maatschappelijke oriëntatiecursus gratis bij en ook een trajectbegeleiding wat betreft professionele inschakeling. Velen zullen zeggen dat er in Franstalige België, dat de COCO geen inburgeringsbeleid heeft volgens het formaat dat we ook terugvinden in onze buurlanden. Dat er helemaal niks is, klopt niet. Maar dat er geen inburgeringsbeleid is volgens het formaat van Vlaanderen en de buurlanden, klopt wel. In het sociale cohesiebeleid van de Franse gemeenschap, en dat is het integratiebeleid, daar worden op de 200 projecten die voor 5 jaar worden gefinancierd, ongeveer 97 projecten betreffen nieuwkomers. Taalkursussen, alfabetisering en ook socioculturele projecten. Het Brussels gewest is niet bevoegd. Toch bestaat er een integratiecursus voor EU-migranten, georganiseerd door het Bureau de Liaison Bruxelles-Europe. Lunchtime sessions for newcomers, masterclasses for newcomers, and now even a survival guide for newcomers. A very nice one. You have to see the YouTube clip on their website. So the Brussels region can apparently organize integration courses, but only for EU immigrants. Tot 4 juli 2013 kunnen we spreken van divergentie in beleid. Nu gaan we eerder naar convergentie. Waarom? Omdat de COCOF op 4 juli van dit jaar een decreet gestemd heeft betreffende het onthaalbeleid van nieuwkomers. En ze zal dus ook voorzien, eens het geïmplementeerd is, in een gelijkaardig beleid als de Vlaamse gemeenschap in Brussel. Nu dat de Franstalige gemeenschap ook zo'n inburgeringsbeleid of integratie-onthaalbeleid zal hebben ten opzichte van nieuwkomers, wil dat dan zeggen dat we kunnen komen tot 1 Brussels integratiebeleid voor nieuwkomers. 1 zou willen zeggen, gecoördineerd door 1 overheid. Dat zou willen zeggen dat de gemeenschappelijke gemeenschapscommissie nu een ordonnantie zou moeten stellen. Weinig waarschijnlijk, misschien toch wel, of politici kunnen er tegenspreken, omwille van die concurrentie tussen taalgemeenschappen. Maar wat wel mogelijk is en waar veel van gesproken wordt in de beleidswandelgangen, is een samenwerkingsakkoord tussen de Franse gemeenschapscommissie en de Vlaamse gemeenschap om zo te komen tot meer coördinatie. Misschien kan dit leiden tot ook meer convergentie, dat er samenwerking komt qua inhoud van de cursussen. En wie weet kan dat wel een kleine start zijn in een bijdrage aan een Brusselse identiteit. Moet die cursus dezelfde zijn dan in Vlaanderen? Moet die aangepast worden aan het leven in de Brusselse samenleving, die toch wel heel andere kenmerken heeft dan Wallonië en Vlaanderen? Is daar samenwerking, dan kan er misschien een bijdrage geleverd worden aan een minimale, weliswaar, de creatie van een Brusselse identiteit. Hoe kunnen we nu verklaren dat 10 jaar na de stemming van het Vlaamse inburgeringsdecreet de Franse gemeenschap in Brussel, la Commission communautaire française, ook een integratiedecreet heeft gestemd? In Vlaanderen kan de stemming van dat decreet alleen verklaard worden in 2003 omwille van de politisering. Er zijn andere factoren, maar heel belangrijk is geweest de politisering van immigratie rechts van het politieke spectrum. De steeds groter wordende overwinningen van het Vlaamse blok Belang hebben ervoor gezorgd dat die verplichte inburgeringscursus er kwam. En een belangrijke verklaring daarvoor. Die
concurrentie rechts van het politieke spectrum is er niet langs Franstalig België en toch is men nu gekomen tot een dergelijk decreet. Weliswaar zullen de cursussen niet verplicht zijn. Maar waarom dan toch dat beleid? Sinds 2003 kijken Franstalige beleidsmakers naar de Vlamingen. De Vlamingen kunnen in Brussel een cursus aanbieden. In een mooi pakket, taalkursus, maatschappelijke oriëntatie, professionele trajectbegeleiding. Wat kunnen de Franstaligen doen? Wij hebben niets te bieden. De concurrentie heeft ervoor gezorgd dat dit sinds 2003 op de agenda staat van beleidsmakers. Maar het verklaart nog niet wanneer ze er is gekomen. De Europeanisering van het immigratiebeleid en integratiebeleid speelt ook een rol. Alle buurlanden hebben nu dergelijke cursus. En ook het Europese Integratiefonds heeft de gemeenschappen in België gesubsidieerd en aangezet om dergelijke initiatieven te ontwikkelen. Dus sinds bijna 10 jaar wordt de Franse gemeenschap gesubsidieerd door het Europees Integratiefonds om dergelijke trajecten te ontwikkelen. Mais pourquoi alors maintenant? Pourquoi en 2013? Un changement important dans la législation belge, la modification de la loi sur la nationalité. Beaucoup d'entre vous peut-être le savent, d'autres ne le savent pas, mais notre loi d'accès à la nationalité belge a été modifiée en 2012 et elle est devenue plus stricte. Maintenant, pour la courte procédure d'obtention de la nationalité, en 5 ans, ce n'est plus la naturalisation après 3 ans de séjour, il faut prouver l'intégration sociale. Et comment prouver l'intégration sociale? Eh bien, la loi dit qu'on peut le prouver par le biais d'une attestation d'avoir suivi un cours d'intégration. Mais que peuvent faire les candidats francophones à l'obtention de la nationalité? Ils ne peuvent pas offrir une telle attestation parce qu'il n'y a pas de cours d'intégration qui est prévu. La même chose pour les immigrés francophones ou francophiles à Bruxelles qui veulent obtenir la nationalité. Donc cette modification de la loi sur la nationalité belge est une explication importante dans ce changement et cette convergence entre les politiques francophones et néerlandophones de l'immigration. Si vous voulez plus d'informations, voici un livre, un article et d'autres. Je vous remercie pour votre attention.